dit jaar. Geschminkte lach, artiest of prim. 6 jeugd die doorloopt, dans Marie. Eigen tradities zien er altijd bij. Een buurt, een optocht of trouwparty. En dan het ook veel zin, veel weer onszelf. De hoofdrol in dit verhaal. Dat zijn weer allemaal. Vastelovend is zijn spel, ieder jaar opnieuw. De noten van mijn melodie, het script van mijn revue. Een masker in 1000 kleurtjes, bij een sprookjesboek. We spelen met in het schoonste verhaal. Vastelovend is een spel en iedereen steekt klaar. Dus zeg me welke rol speelt zich dit jaar? Dank jullie wel!